Deze week nieuw land en de erfenis van oma. We breien eerst het naadje van de kous. En wat hebben de Zeeuwen toch met al dat goud? Nou, mijn oma die heeft de laatste jaren op Soeberg gewoond. Liep ze toch altijd in de Nieuwlandse dracht. En de ketting die ik dus rond mijn nek heb, is dus dezelfde ketting die mijn oma dus hier aan heeft. Je kan ook de mutsenspelden zien. De boerenknopjes van goud. Je ziet de strikken. En daarnaast zit dus een tante van mijn vader uit Katzand. En de rouwketting, die is dus ook officieel van mijn oma. Die hebben wij, is dus ook georven. En verder heb ik dus haar krullen. De dubbele strikken met gouden balletje. En de gouden mutsenspelden in heel veel in Nieuwland hadden torenspelden. Maar mijn oma had dus alleen maar de Zeeuwse knopjes. Ja. Hebben ze nou nog speciale betekenissen, al die dingen? Ja, zeker. Want bij wijze van spreken dit slot, dat wordt enkel eenmalig gedragen. Dit is een speciaal slot voor de rouwdracht in Zuid-Beveland. Zeeland staat er wel bekend om zijn enorme rijkdom aan goud en kralen en ook zilver. Er is ook een beschrijving bekend van een meneer die Zeeland bezocht in 1803. En die wist niet wat hij zag, dat de Zeeuwen voorover vielen van het goud. Dat was toen al, 200 jaar geleden, al een bijzonderheid. En het is nog maar steeds toegenomen, het werd steeds groter en steeds overdadiger. En de Zeeuwse dracht kenmerkt zich natuurlijk door de oorijzers, de krullen of de stikken. Nou, dan wordt daar vaak bellen aan gehangen. Nou, en dan kralen met gouden sloten, soms oorbellen, mutspelden in alle soorten en maten. Dus ja, het is bijna een overvloed. En deze, die heb ik gekocht bij een goudsmid voor 125 gulden. Van den Berg in Middelburg, Aftrouden. Voor elke kant één, mocht dat hier zijn. In mijn muts gestoken. Het is een aanschaf, maar je bent voor je leven klaar. Dit vind ik nu de mooiste. Deze. Die is apart, denk ik. Ik heb ook wel eens een vrouw gekend hier. Die was al jaren in Burger hoor, maar die kwam haar snoerbloedkraal inleveren. Ze zei, ja, de kinderen willen het niet en het moet weg. Nou, ze zei, als je eens wist hoe lang of ik voor dat snoer heb moeten sparen en moeten dweilen. Ze zei, mijn knieën zijn er nog versleten, van bij wijze van spreken. Ze zei, steeds maar kwartjes, dubbeltjes, want ik wou dat snoer hebben. En ik had het, ik ben er heel mijn leven en nu verkoop ik het. En ze zei, het doet pijn, maar het is goed zo. Maar ze zei, wat heb ik er voor moeten zwoegen. Kijk, en ze zijn nog mooi. Uiteindelijk. Ik heb een koffertje met kleding van mijn oma gekregen. Ik denk 5 jaar geleden. Dat had een nicht in Zandpoort Noord. Die belde op, Els, ik heb nog een koffertje met een kostuum van oma. Helemaal compleet. Ik ben ook de enige van de neven en nichten die dus iets met klederdracht hebben. Ze vinden het allemaal heel erg leuk. Ik heb zo bijna allemaal één voor één mijn nichten aangekleed. Dat ze toch allemaal een keer op de foto willen met de kleding van oma. Maar verder hebben ze dus niemand heeft er feeling mee. Nee. Ik vind hier rood beter bij staan dan dat. En hoe lichter doe ik een beuk aan, dan... In Arnhemuiden heb ik wel eens gevraagd, ook aan iemand, waarom dragen jullie nou de een zijn slot van achter en de ander van voor? Ik doe die kant wel doen hoor, maar ik vind het niet zo mooi. Oorspronkelijk hoort het van achter. Die mode veranderde en ook de wet van ja, wat mag en wat niet. Dat er ook heel veel dames kwamen van nou, ik wil mijn slot van voren. Dus
toen was het niet meer zo strikt, het is zus of het is zo. En ik heb zelf, dat is misschien nu 20 jaar geleden, een mevrouw uit Zuid-Beveland in de winkel had. Die was natuurlijk nog in Dracht. En ze kwam om een paar nieuwe spelden, mutspelden. En ze kocht er met simili-steentjes, die dus feitelijk, zoals het dan hoort, voor de katholieke dracht zijn. Maar ze was protestant. En ik zei tegen haar, dat zijn eigenlijk katholieke spelden. En toen zei ze, en daar geef ik geen bal om. Ik vind ze mooi. En wat geef ik dit nu om? Want er zijn zo weinig vrouwen meer. En vroeger zei ze, hé, je hebt verkeerde spelden. En nu zeggen ze van, kom op, laat mij even doen. Het werd makkelijker. Die sociale controle verminderde. En dan durven ze. Want er was niemand meer die zei van, dit klopt niet, snap je? En dan, ja, dan durf je. Kijk hier. Nou, wie kent ze niet? Gewoon een paar mannenkousen. Dit is de grote hiel. Oh. En dan brei je de kleine hiel er zo in. Dat is voor de pasvorm. Maar ja, alle vrouwen en meisjes die breiden kousen. Meisjes als ze van school kwamen, dan moesten ze eerst, het is een bekende verhaal. Het naadje van de kous breien. Ja, precies. Eerst breien, altijd maar die kousen voor de vader, voor de broers, voor noem maar op. Dus wat is er nou zo bijzonder aan zo'n paar kousen, denk je? Want het zijn toch gewoon kousen? Ja. En zijn ze versleten, dan stop je ze nog een keer en dan stop je ze misschien een derde keer en daarna wordt het een poetslap. Maar toch, ja, dit zijn nou een paar kousen. Die zijn dan van een Westkappelse dijkwerker geweest. We weten wie de goede man was. En dan worden het ineens kousen die toch een verhaal krijgen. En dat vinden wij zo leuk. Nou ja, we hebben een dame in Tolen die zei van ja, als je dan kousen breide van Sayet en er had er een last van zweetvoeten, dan kon je ze na een week weggooien, want dan waren ze helemaal verveeld en keihard. Dus dat was ook een kant van het verhaal. Dat ze dus soms ook al op voorhand wisten, wat ik ga maken gaat waarschijnlijk helemaal niet zo lang mee. En ja, en dan denk ik van nou, dat vind ik toch wel heel sneu. Ja.